Passie voor media, passie voor toneel. Ja, hij doet echt van alles. En hij is nog bekend ook in Hulst en omstreken. Maar dat wordt in het Westen ook zo. En niet alleen na deze uitzending, maar ja, omdat hij dus van alles doet. Naast mij zit. Ja, Martijn Broekhaert is aangeschoven. En ik zeg al bekend in Hulst en omstreken. En dat heeft te maken met alles wat je doet. En ja, we hebben een aantal foto's waar we even kennis met je maken. En we zien hier de eerste. Wat zien we hier eigenlijk? Ja, hoe moet ik dat gaan uitleggen? Hè? Dit is een foto geweest, een promotiefoto van een cabaretvoorstelling van mezelf die ik eind vorig jaar, eind 2022 moet ik zeggen, gespeeld heb. Dat was eigenlijk mijn eerste voorstelling die ik na de coronaperiode weer gedaan had. Het was 4 jaar geleden dat ik toen weer alleen op de planken gestaan had. En toen, die voorstelling heette Elan. Toen ging het ook in de politiek allemaal over nieuw elan of over nieuwe glans geven, jezelf opnieuw uitvinden. En toen was dan mijn idee, dan ga ik in een fel roze pak, want dat is dan het nieuwe elan, maar wel in de vertrouwde Zeeuws-Vlaamse omgeving voor ons. Het is op het strandje van Walswoerde in de Westerschelde met klompen in mijn handen. En hebben we daar een aantal foto's gemaakt. Dit is daar een van. Ja, cabaret. Ja, de volgende die is alweer van een tijdje terug, 2016, de oude stempel. Ja, kun je daar eens iets over vertellen? Want ik zie Terneuzen, Middelburg en Oostburg staan. Nou ja, wat daar vooral opvalt is dat ik toen nog haar had. Maar dit was mijn tweede cabaretvoorstelling nadat ik van school kwam. En die heb ik toen 3 keer gespeeld. En ja, daar was dit een poster van. Dus in Scheldetheater in Terneuzen was eigenlijk een beetje, probeer ik ieder jaar daar een keer te spelen. En toen mocht ik ook naar de overkant in Middelburg. En hier zo. Maar die voorstelling hier is uiteindelijk niet doorgegaan, omdat er toen maar heel weinig kaartjes verkocht waren. Okay. Dus ja, dat gaat nou natuurlijk nooit meer gebeuren. Nee, nu ben je natuurlijk echt wel bekend. Ja, deze is ook met heel veel haar. Dus lijkt wel of dat je een portret bent of een model bent. Of, wat zien we hier, Martijn? Dat was ook een voorstelling. Dit is de voorstelling die de coronaperiode dus niet overleefd heeft. Dus deze voorstelling hebben wel foto's en posters gehad, maar die heb ik nooit op de planken gebracht. Die hebben we uiteindelijk denk ik 4 of 5 keer van lockdown naar lockdown weer uitgesteld. En toen uiteindelijk hebben we moeten beslissen om dat toen af te zeggen. Want toen hadden ze van theater ook zoiets van, ja nou, we weten gewoon niet meer of wanneer we nog open kunnen. Dus ja, hebben we dat toen niet gedaan. Maar ja, dat heette Tierlantijn. Mijn naam is Martijn. Martijn word ik ook veel genoemd. Dus nou ja, dat ging over Tierlantijntjes. Dus het was echt zo'n oud koffiekopje en dan zo uitgelicht. Dus dat was deze foto. Ja, dus, we hebben er nog eentje, want het is niet alleen maar toneel, maar we zien je hier als presentator met toch wel een bekende Nederlander eigenlijk. Want je bent naast toneelspeler, cabaret, doe je dus ook presentatie voor Omroep Hulst. Ja. Wat zien we hier? Want je bent hier een bekende Nederlander aan het interviewen. Ja, dus als mensen altijd vragen van wat doe jij voor de kosten, zeg ik altijd ik ben beroepsouwe hoer. Wat ik doe, praten. Dus of het nou cabaret of het nou presenteren is, of het nou... Dit is een soort modereren meer, dus het is een literaire avond is het eigenlijk vanuit de Zeeuws-Vlaamse Bibliotheek. En dan nodigen ze schrijvers uit die je gewoon, waar je gaat praten over het schrijven. Dus in november bijvoorbeeld hadden we een avond, dat was met Tommy Wieringa, Malou Holshuizen en Peter Zanting, waren 3 schrijvers. En nu was dan dit de tweede en dat is met Splinter. Splinter Chabot zie je daar. En die schrijft natuurlijk, maar die doet ook heel veel meer. Dus met hem hebben we ook wat breder... Ja, hem kon ik interviewen over politiek. Hij zit natuurlijk in Wie is de Mol, heeft hij ingezeten. Dat presenteert hij ook. Ze schrijven het kinderboekenweekgeschenk met de hele familie. Dus ja, met hem kan je zo een avond en nog veel langer doorpraten. Ja, dus. Je hebt, zoals ik al zei, een passie voor media, passie voor toneel. Waar komt die passie eigenlijk vandaan? Waar komt die passie vandaan? Dit komt wel uit de cabarethoek. Dus het begon denk ik een beetje op de middelbare school. Bij ons in Hulst op het Reinoud College, daar had je ooit Fox Art heette dat. Dat is een beetje een bonte avondgevoel. Je doet een act of je doet een liedje of je doet iets dergelijks. En daar doe je auditie mee. En dan krijg je een aantal weken begeleiding vanuit school. Docenten die gaan meekijken, die jouw act gaan neerzetten. En dan mag je dat een aantal avonden spelen op school. En toen deed ik een sketch van Tineke Schouten. Dat weet ik nog wel, was ik ook verkleed als vrouw. En
Dat was toen een sketch over Het spijt me. Dus dat televisieprogramma komt aan de deur, want er is iemand die ergens spijt van heeft met een bosje bloemen. Dus dat was toen de sketch die ik deed. En ik had daarvoor nog nooit op een podium gestaan. Maar dat was toen zo leuk en daar reageerden mensen zo leuk op. Dat ik toen dacht ik, nou, daar moet ik maar eens wat meer op doen. Nou, hier in Zeeuws-Vlaanderen, nou ja, het wordt nu steeds beter. Maar toen ik een jaar of 15 was, had je niet zo heel veel... Dat je hier theaterlessen of... Nou, ik vond zingen ook heel leuk. Dus dan ga je zo meer een beetje in de richting van de musical kijken. Daar had je hier niet zoveel. Dus dan ben ik naar Sint-Niklaas gegaan. Dan ging ik iedere zaterdag... kreeg ik lessen, zanglessen, spellessen, danslessen. Ging ik aan producties meedoen. Dus dan auditie doen en dan een klein rolletje in de Stadsschouwburg van Sint-Niklaas. Dus ja, dat werd steeds leuker. Dat werd steeds meer. En toen kwam ik op een gegeven moment een docent tegen... bij het jeugdtheater daar in Sint-Niklaas. En die gaf ook les aan een musicalopleiding. En die zei toen van, nou, is dat niks voor jou om dat professioneel te gaan doen? Dus toen daarover nadenken en toen bij hem privélessen gaan volgen. En toen ben ik uiteindelijk in Amsterdam heb ik een musicalopleiding gedaan. Dus zo is het balletje een beetje gaan rollen. Je doet eigenlijk van alles, hè? Want God, je zit ook wel eens in het buitenland. Nou ja, je doet eigenlijk van alles. Ja. Maar die passie voor media, die breidt je nu eigenlijk uit. Ja. Want je hebt nu sinds kort eigenlijk een nieuwe taak, een nieuwe opdracht eigenlijk. Ja. Want er komt een nieuwe streekomroep. Ja. Ja, en welke functie vervul je daar? Ja, dat is waarschijnlijk niemand ontgaan. De streekomroep, Zeeuws-Vlaanderen is eigenlijk door de NLPO, dat is de koepelorganisatie van de lokale omroepen, eigenlijk aangeduid als een nieuwe streek. Het komt eigenlijk volgens mij nog van staatssecretaris Oesloe van Cultuur en Media. Die gezegd heeft van die lokale omroepen, die functie wordt wel steeds belangrijker, ook voor de nieuwsvoorziening. Je ziet bij de wat grotere... voor hier de regio is dat dan misschien de PZC en de Omroep Zeeland en de regionale pers. Het wordt steeds moeilijker om echt lokaal verhalen te vertellen. Die zijn ook onderdeel van grote concerns die aangestuurd worden. Echt voor de lokale verhalen en voor de lokale journalistiek. Dingen die hier aan de hand zijn, die hier spelen. Verhalen die mensen interessant vinden. Daar is eigenlijk bijna geen plaats meer voor om dat te vertellen of om dat te laten zien. En daar speel je toch als lokale omroep een hele belangrijke rol. Alleen op dit moment worden die lokale omroepen die worden gefinancierd uit het gemeentefonds. Dus die wordt eigenlijk betaald van de instantie die we eigenlijk met de journalistiek zouden moeten controleren. Dat is natuurlijk een beetje moeilijk, want dan zou je ook niet te scherp bepaalde dingen in beeld willen brengen. Want misschien raken we die subsidie wel kwijt. Dus ze hebben besloten in Den Haag dat stelsel een beetje op de schop moet. De financiering moet meer vanuit het Rijk komen. Maar die hebben wel gezegd, dan komt er meer geld voor de lokale omroepen. Maar dan moeten het wel grotere, professionelere omroepen worden. Ja, want het zijn dus 3 lokale omroepen die nu samen gaan. En het gaat om... Omroep Hulst, je hebt Go RTV. Die hebben eigenlijk vooral de radio en de nieuwsvoorziening. In Hulst doen ze dus televisie. En jullie hier in Sluis bij Scheldemond, jullie doen het allebei. Hè? Jullie hebben en televisie en radio. Nou, dat blijven we doen. Dus de streekomroep is een nieuwsvoorziening. Dus dat betekent op website, op sociale media. En een gezamenlijke radioprogrammering en een televisieprogrammering. Dus dat ben ik aan het... dat zijn we aan het neerzetten, laat het zo zeggen. Dat zijn een beetje twee processen die naast elkaar lopen. We moeten de omroepen professionaliseren. En dan gaat het over journalistiek. Dat is ook een beetje de opdracht vanuit landelijk. Van we willen dat die streekomroepen, die doen natuurlijk nu al heel mooi werk door hele lokale verhalen te vertellen. Maar daar moet ook echt nog een beetje journalistiek bij. Dus ook echt ook op de politiek en hoor en wederhoor bepaalde journalistieke codes, laat het zo zeggen, waar andere media ook mee werken. Dan moeten die streekomroepen ook mee gaan werken. Ook in de hoop dat die streekomroepen steeds beter gaan samenwerken met die regionale omroepen. Zodat die ook gebruik kunnen gaan maken misschien van wat wij hier verslaan. Dus dan moet dat natuurlijk wel op een bepaald niveau allemaal zijn. En wat is jouw rol hierin precies? Mijn rol is om die drie omroepen eigenlijk bij elkaar te brengen. En onze lokale omroep, ook de streekomroep, zal altijd een samenwerking worden tussen vrijwilligers. Dat is, ik ben ook presentator bij Omroep Hulst, ook vrijwillig. Jij ook. Cameramensen, noem het maar op. Dat zijn vaak allemaal vrijwilligers.
En de journalisten, dat zijn over het algemeen, dat zijn betaalde, dat is gewoon personeel. Ook wat technische ondersteuning, hè, mensen die voor techniek of iets dergelijks. Er zijn toch wel wat mensen die betaald worden. Dat zal ook nodig zijn om continuïteit waar te borgen. Hè, want de bedoeling is dat we bijvoorbeeld op televisie dat we dagelijks met een soort journaal gaan komen. Dat we hier streeknieuws gaan brengen. Ja, dan moet je wel zorgen dat je dat iedere dag maar hebt. Dat die redactie, dat die verhalen voorbereid hebben, dat de filmpjes klaarstaan, dat er gewoon iedere dag is. Dus dat zal een samenwerking worden tussen professionals en vrijwilligers. Ja, en dat probeer ik een beetje bij elkaar te brengen. En dan heb je ook nog eens een overkoepelend bestuur. De 3 lokale omroepen die hebben nu een eigen bestuur. En dat moet één nieuwe stichting, één nieuwe omroep worden. Met één bestuur en een PBO natuurlijk, die ook weer over de programmering gaat. Dus ja, het is 2 kanten op. En de organisatie, dus medewerkers en vrijwilligers, moet van 3 clubs 1 worden. En ja, bestuurlijk moet er 1 nieuwe omroep gevormd worden. Dat is best een hele leuke uitdaging. Ja, het kost ook heel veel tijd. Ja. Wat is het doel eigenlijk? Hè? Want het is belangrijk om toch met z'n drieën samen te gaan. Maar wat is eigenlijk het belangrijkste doel voor die nieuwe streekomroep? Nou, het belangrijkste doel nu in ieder geval voor die streekomroep is dus in de professionalisering. Maar dat we wel echt onze lokale identiteit behouden. Dus dat we eigenlijk niet diezelfde, ik zal niet zeggen fout gaan maken, want de regionale media die kan daar ook niks aan doen. Dus ook door bepaalde omstandigheden dat die steeds minder tijd krijgen voor echt lokale verhalen. Maar ja, dat staat bij ons wel echt op 1. Het moet een herkenbare omroep zijn, voor de Zeeuws-Vlamingen, maar ook voor de medewerkers en de vrijwilligers. Want we willen gewoon ook een leuke club zijn die herkenbaar is. Zoals, jij zal dat misschien als presentator ook ervaren. Dat mensen naar jou toe komen van, hey, we hebben het programma gezien, hartstikke leuk. Of misschien mensen die af en toe wel eens zeggen van, vond ik helemaal niks, maar dat maakt niet uit. Het gaat om die herkenbaarheid. Dat mensen zeggen, hey, dat is onze omroep. Die mensen die zijn benaderbaar, die brengen in beeld wat wij met passie doen of waar wij ons voor inzetten. En daar hoort een organisatie bij, een professionele organisatie. Dus dat is eigenlijk het hoofddoel. Dat je dus zowel voor het publiek waarnaar je kijkt, als de mensen die met en bij ons werken, dat we gewoon een professionele organisatie zijn. Ja, waar mensen zich verbonden aan voelen. Dat betekent een grotere groep mensen. Betekent dat ook dat we dan zeg maar meer gaan uitzenden? Want nu is vaak het geval bij de omroepen dat we 1 keer per week en dan herhalen. Ja. Maar is het nu de bedoeling bij de streekomroep dat we dagelijks nieuwe uitzendingen hebben? Of, want je vertelde al van we willen elke dag nieuws brengen. Ja. Maar betekent dat ook elke dag andere reportages? Of blijven we toch nog steeds zitten in de herhaling? Ja, dat zal helemaal afhangen van met welke mensen uiteindelijk zeggen, wij willen ook ons steeds bijdragen. Wij vinden het ook leuk om op pad te gaan met de camera, om mensen te gaan interviewen, om die ideeën hebben. Kijk, als je genoeg ideeën hebt en genoeg handjes hebt, dan kan je natuurlijk best dagelijks andere programmering hebben. Kijk, dat nieuws, dat zal iedere dag anders zijn. Dat is ook een opdracht dat we hebben. Je kan niet een hele week eenzelfde journaal uitzenden. Tenzij het over meer algemenere dingen gaat, over evenementen of over wat dan ook. Dat kan natuurlijk wel. Maar nieuws, dat moet gewoon iedere dag, dat moet nieuws zijn. En de andere programma's, dat zullen we gewoon met elkaar op moeten vullen. In principe is het, we moeten gewoon het platform maken waar mensen dus verhalen die ze in beeld willen brengen, kunnen maken. Wat we samen kunnen maken. Ja, en in welke frequentie. Ik geloof Omroep Zeeland, die hebben ook niet de hele dag, elke dag helemaal een nieuwe programmering. Die doen ook wat herhalingen. Er zijn misschien wat oudere reportages. Je hebt ook wat films of wat documentaires die gemaakt zijn, die je misschien af en toe eens kan vertonen. Dus dat is een beetje waar je naar moet gaan kijken van hoe kunnen we dat opvullen. Maar we zullen ook moeten kijken van hoe reageren de mensen die naar ons gaan kijken. Ja. Want de mensen die naar Scheldermond kijken, die zijn misschien gewend om op vaste tijdstippen altijd, dan zet ik altijd iedere week op dat tijdstip even mijn tv aan en dan kijk ik even weer de nieuwe programmering. Maar hoe gaan de Zeeuws-Vlamingen straks kijken als er iedere dag... daar zullen we een beetje naar moeten kijken en daar zullen we van moeten leren van waar is de behoefte aan.
en daarop inspelen. Wat heb je nog nodig naast, hè? Want je hebt personeel nodig, hè? Dus mensen die in dienst zijn, maar ook vrijwilligers. Je hebt nieuws nodig, je hebt reportages moet je kunnen maken. Wat heb je nog nodig? Want ik denk dat je ook moet denken aan huisvesting. Ja, ook. Een clubhuis, zoals we het zelf genoemd hebben met de vrijwilligers. Een plek waar onze medewerkers samenkomen en ook elkaar eens een keer zien. En zeggen, hey, kunnen wij van de week samen op pad? Of heb jij even tijd om met de camera? Want ik kan daar en daarheen of ik kan even die of die interviewen. Dus zo'n ontmoetingsplek is heel belangrijk. En ook een plek die voor iedereen natuurlijk een beetje bereikbaar is. Ja, het is allemaal wel bereikbaar, maar je zit er niet op te wachten om hier vanuit Oosterburg, vanuit Sluis, om elke keer 3 kwartier in de auto naar Hulst of naar Axel. Dus we zullen ook moeten kijken van waar kunnen we nou het beste gaan zitten? Of moeten we misschien meerdere plekken creëren waar we en elkaar wel regelmatig kunnen blijven zien en ja, toch wel een beetje efficiënt ons werk kunnen doen. Ja, en vooral dat we elkaar gaan blijven zien. Want samen ontstaan toch de ideeën en kun je elkaar ook een beetje van feedback voorzien. En ja, we hebben dit gekeken, zullen we het een andere keer anders doen of dit of dit. Want uiteindelijk doen we het natuurlijk om onze passie en om onze hobby zeg maar uit te oefenen. Maar ja, dat ontstaat toch vooral ook samen in vereniging of in groepsverband in ieder geval. En dat zou toch wel heel erg zonde zijn als dat verloren zou gaan in dat we het nu voor de hele streek gaan doen. Dus ja, dat is wel een heel belangrijk punt. En daar zijn we ook nog niet. Dan moeten we met de gemeentes ook nog om tafel. Van ja, goed, kunnen we dat faciliteren? Zijn de ruimtes beschikbaar? Willen zij ons daarin helpen? Misschien bij scholen onderbrengen? Dat soort ideeën. Hè? Kunnen we jongeren, kunnen we jeugd erin betrekken die dat leuk vinden? Die zijn natuurlijk tegenwoordig heel veel bezig met media, met filmpjes maken, met social media. Dus ja, dat zijn allemaal nog uitdagingen. Ja, want dat clubhuis is belangrijk, maar hoe neem je nu die mensen nu al mee? Want je zit nu in de beginfase. Ja. Je moet nu al de vrijwilligers meenemen naar het nieuwe, zeg maar. Ja. Hoe doe je dat? Nou ja, we proberen via nieuwsbrieven in ieder geval veel te communiceren. En nu, het bestuur heeft eigenlijk werkgroepen aan het werk gezet. Dat was eigenlijk een van de eerste dingen die ze gedaan hebben nadat er maart vorig jaar een samenwerkingsovereenkomst is getekend in volgens mij maart 2023 in Sas van Gent, als ik me niet vergis. Tussen de 3 omroepen die op papier gezet hebben. We zijn nog geen nieuwe omroep, maar we gaan er één worden. Daar zetten we allemaal onze handtekening onder. En sinds die tijd, per nieuwsbrief, maar hebben ze eigenlijk gezegd, televisie, radio en redactie. Gaan jullie nou van alle 3 de lokale omroepen met een aantal vrijwilligers nou eens bij elkaar zitten en kijken van wat hebben we nou nodig om zo snel mogelijk al tot een gezamenlijke programmering te komen. Bijvoorbeeld het programma hier Scheldemondig, eigenlijk een interview studioprogramma. Nou, in Hulst hebben ze aan tafel, dat is ook zo'n soort setting. Kunnen jullie eens de koppen bij elkaar steken? Kan je eens kijken hoe zou dat programma er nou uit kunnen komen te zien voor Zeeuws-Vlaanderen? Op de radio gebeurt hetzelfde. Hier bij Scheldemond hebben, als ik me niet vergis, zo rond de 15 presentatoren die echt dagelijks of in ieder geval iedere week een eigen radioprogramma doen. Hoe kunnen die nou samen met de programmamakers in Terneuzen, hoe kunnen jullie nou samen één gezamenlijke programmering met dezelfde muziekstijl, want we moeten ook kiezen, wat gaan we dan draaien? En de mensen in Terneuzen zijn gewend aan een bepaald format. En met een format bedoel ik dan zeg je bijvoorbeeld in een uur zoveel hits uit de jaren 80, uit de jaren 70, Nederlandstalig. En dan gaat een soort algoritme in een database, die maakt dan eigenlijk een soort programmering met de muziek. Maar daar moet je natuurlijk wel van tevoren over nadenken, want hier bij Scheldemond is het weer anders, Terneuzen. Dus ze hebben ze eigenlijk samen met elkaar om tafel gezet van probeer nou eens iets te maken. En ja, dat is tot nu toe, elke keer als we die vrijwilligers bij elkaar zitten, is dat gewoon hartstikke leuk. Want die zijn er eigenlijk zo uit met elkaar en die komen zo met het plan. Nou, die plannen gaan dan naar het bestuur en die zeggen dan, gaan we wel doen of gaan we niet doen of met een aanpassing of wat dan ook. Dus zo proberen we echt samen met elkaar dat iedereen kan meedenken. We hebben helaas ook mensen die gezegd hebben, wij kunnen er ons niet in vinden. Dat gebeurt helaas ook, dat wisten we ook wel een beetje van tevoren. Als je iets nieuws gaat doen, het is heel moeilijk om het echt voor iedereen goed te doen. Maar ik denk ook dat we ons de kans moeten geven om te zeggen, we maken ergens een startpunt.
En we gaan het echt niet vanaf het begin allemaal goed doen. En ook misschien niet dat mensen zoiets hebben van, ja, ik weet niet of ik me er heel... Maar ik probeer het maar. Ja. En dan kunnen we in de loop van de tijd wel kijken. Kunnen we gewoon bijsturen, kunnen we aanpassen, kunnen we... En er komt in ieder geval een mooie tijd aan. Ik denk dat we over een tijd gewoon nog een keer samen moeten zitten. Want ja, er valt heel veel over te vertellen. Absoluut. Maar ja, de ontwikkelingen die gaan maar door. Ja. Ik denk dat we gewoon over een tijdje nog een keer samen moeten zitten van... Goh, waar zijn we eigenlijk? Want ja, er komt natuurlijk een tijd dan dat het zover is. Ja. Ik denk dat we over de tijd gewoon nog een keer samen moeten zitten en kijken van... Goh, waar staan we? Ja, hartstikke goed. Ik kom graag weer terug. Dankjewel voor je tijd. Heel graag gedaan. Ja, deel vooral je passie met media en je toneel natuurlijk. Heel goed, ga ik doen. Bedankt voor het kijken naar een nieuwe aflevering van Passie Voor. Ja, het was Martijn die dit keer aan de beurt was en die heeft een passie voor media en voor toneel. En ja, met Martijn kun je uren daarover praten, maar we zullen toch een keer moeten afsluiten en dat doen we nu. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer.